Waarop bezoek? Ben jij allemaal mee? Als nummer hier? De laatste keer. De eerste adjudant van 2018 van de Keierschieters is adjudant Tunne! Super, ga lekker meestal. En van eentje, die hebben we daarnaast natuurlijk altijd te bieden. Tweede adjudant van de Keierschieters is adjudant Jesse! Nou is hij aangekomen aan de Romeinse prijs. De jeugd wordt geeft voor 4000 en 18. Zullen we nog een keer zingen? Meneer de kapelmeester. Weer op en de ben je allemaal mee? Als nummer hier. Van de laatste keer. Ik presenteer ons de nieuwe jeugdprins van 2018 is Prins Sam de Liefste! Bij de gratie van de kleine Rot van 11, prins van alle snotneuzen van Assen, beschermheer in de orde van basisschool De Weijert, ridder in de orde van groep 7 van juf Anouk, gouverneur bij carnavalsgroep Lage Zat, commandeur van alle VVV-fans, O3 van het stadion Sikon de Koel, grootmeester in het voetballen bij DV E1. Schrootvorst in orde van de bewoners van Lagerij. Hofmeester in het springen en het maken van salto's op trampolines. Hier heeft ze ja, En alle jongens en meisjes van Assen. Allah! Als we meenen dat het onder ons regering nodig is de voorschriften te geven en alle kiezelstieren van Assen en doen te weten. Ten eerste dat ik vandaag geen tijd meer heb om vloggers te volgen. Dat zij mij nou maar met te volgen. Ten tweede dat ik hoop dat speelpark Assen vlotter kloor is als die andere bouwprojecten in Assen. Ten derde, dat het hoeswerk en het strafwerk kan blijven liggen wie is nou als woensdag. Ten vierde, dat groep 7 al op de gang moet zitten en dat er te weinig plaats is in de school. Assen, kindercarnaval 2018, Prins Sam de Eerste.
Thank you.